Reumatoïde artritis, of afgekort RA, is een van de meest voorkomende vormen van reuma en kan in een vroeg stadium van de ziekte al onomkeerbare gewrichtsschade veroorzaken. Een tijdige behandeling kan het ziekteproces aanzienlijk afremmen en soms zelfs helemaal tot rust brengen. Stichting Patient Partners Nederland zet zich in voor een vroege herkenning en behandeling van reumatoïde artritis. De stichting heeft hiervoor een uniek onderwijsprogramma ontwikkeld. Mensen met reumatoïde artritis worden opgeleid tot docenten, de patient partners. Zij leren geneeskundestudenten en huisartsen in opleiding de eerste tekenen van RA zo goed mogelijk te herkennen, zodat de ziekte in een vroeg stadium kan worden gediagnosticeerd en behandeld. Ja, hier in deze training trainen we eigenlijk nieuwe patient partners. En waarom zou je mensen trainen? En dat komt eigenlijk omdat wij vooral lesgeven aan geneeskundestudenten en andere paramedische groepen. En van onze patient partners wordt ook echt kennis gevraagd. We moeten de anatomie goed kennen, we moeten weten hoe er gepalpeerd moet worden. En ja, ze hebben gewoon echt die anatomische kennis nodig, maar ook hoe breng je dat over op de ander. Zodat ze uiteindelijk gewoon echt die vroegtijdige herkenning kunnen hebben, omdat ze denken van hé, maar zo ziet een beginnend RA eruit. En ik denk als je nu in de spreekkamer zit en ooit de reumatoïde artritis patiënt voor je hebt zitten, dat je dan nu terugdenkt aan zo'n les en denkt, oh ja, daar hebben we toen wat over gehoord, daar moet ik aan denken. Of dus dat is nuttig voor ons. Patiëntpartners zijn zelf reumapatiënten, dus die hebben in die zin hun ervaringsdeskundigheid. Dus die nemen ze al gelukkig zelf mee naar de training. Maar hier trainen wij met name om aan te sluiten bij de professionals en ze vooral het gewrichtsonderzoek aan te leren. De behandeling van reuma is de laatste tijd enorm verbeterd. Maar dat wil niet zeggen dat het hebben van reuma een klein dingetje is. Het is nog steeds een enorm zware last ook. En dan de vermoeidheid en de pijn die er toch vaak blijven. Die training is best wel intensief. Vooraf moeten ze alle anatomie al kennen van de gewrichtsgroepen die wij behandelen. Dus dat vergt al wat. Zeker voor mensen die nog nooit met de medische tak van sport te maken hebben gehad, moeten al ineens al die Latijnse benamingen kennen. De anamnese moet goed gedaan worden, zodat artsen goed weten van wat zijn dan die eerste kenmerken van reumatoïde artritis. En dan gaan we vooral praktijk oefenen van hoe breng je dat dan over op de student en hoe palpeer je dan daadwerkelijk en hoe voel je en wat zie je dan. En nou ja, daar zijn die 3 dagen bijna te kort voor. Toen ik lang geleden de opleiding deed, kregen we de beschikking over zo'n dikke studiemap met een heleboel tekst en alleen tekeningetjes van gewrichten. Nu krijgen de cursisten en patient partners de beschikking over een moderne e-learning met 3D gewrichtsmodellen, filmpjes, animaties en mooie foto's. En dat maakt het allemaal veel inzichtelijker. Niet alleen de patient partners hebben de beschikking over de e-learning, maar ook de studenten en de huisartsen in opleiding ter voorbereiding op onze colleges. En voor de reumaverpleegkundigen in de opleiding hebben we zelfs een DAS 28 module. Het is daarnaast ook heel verbindend. Je ziet een beetje dezelfde motivatie, hè? Want iedereen heeft RA, maar iedereen vindt het ook fijn om daar iets mee te gaan doen. Ja, als je het dan toch hebt, laat je er dan maar iets goed mee doen. En dan zal er maar 1 geneeskundestudent een keertje denken van hey, ik herken dit nog vanuit die patient partners les en daardoor de vroegtijdige herkenning heeft, dan denk ik dat de missie al geslaagd is, zeg maar. Ja. De training is ongelooflijk goed verlopen en we hebben er uitstekende patient partners bij gekregen. Ook een paar jonge patient partners, wat natuurlijk heel erg belangrijk is. En nu kunnen we ook laten zien dat reuma bij jonge mensen voorkomt. Nou, ik ben patient partner geworden omdat ik het heel erg leuk vond om ook over mijn eigen ziekte heel veel te leren.
En ook om dat mee te nemen naar de toekomst. Dus wat als een ander nu reuma krijgt? Hoe gaat het in zijn werk? En hoe vroeger je erbij bent, hoe beter dat dus eigenlijk is. En daar ben ik op dit weekend heel erg achter gekomen. Ik heb me aangemeld omdat ik ook meer wilde weten eigenlijk over de ziekte reuma. Wat het eigenlijk doet en wat heb ik eigenlijk. En tegelijkertijd ook voel ik er wel de behoefte om dit ook door te vertellen naar anderen. Ja. En zodoende aangemeld. En nu sta je hier. Nu staan we hier. Ja. Een pittig pad hebben we bewandeld. Maar uiteindelijk komt het wel op zijn voetjes terecht. Ja, je komt in een warm bad. Dat is eigenlijk de beste benaming. Je komt in een warm bad en je gaat gewoon mee met flow. Het is wel pittig, je moet wel echt aan de bak. Maar dat is niet erg. Dat is goed voor je. Ja. Ik ga het nu even uitrusten en daarna lesgeven. Dus ik hoop dat ik andere studenten op de hoogte kan brengen van wat voor een impact het heeft. In ieder geval op mijn leeftijd en waar ik nog tegenaan loop. En de vroegtijdige diagnose. Dus alle kennis die ik nu heb opgedaan, dat ik die mag overbrengen aan de studenten. Dat hoop ik eigenlijk te gaan doen. En dan zeker ook omdat wij jeugdreuma hebben. Hè? Dus dat wordt vaak ook, denk ik, ook laat gezien. Ja, er wordt gewoon niet zo gauw aan gedacht. Maar ook jeugdreuma heeft zo'n impact op zo'n jonge leeftijd. Dus op het moment dat wij nu, dat wij ons certificaat hebben en we gaan die lessen geven. En dat we dan ook echt jeugdreuma, het vroegtijdig herkennen van jeugdreuma, dat we dat ook goed kunnen overbrengen. Als ik vanuit mij spreek, vanuit mijn eigen ervaring, dat het heel lang heeft geduurd voordat de diagnose uiteindelijk gesteld is. Ja. Ja, dus ik hoop en ik denk dat wij daarin wel een hele goede pionier en boodschapper voor zijn. Ja, ik hoop dat ik die boodschap mooi kan overbrengen. Mensen die hier de training hebben gevolgd, die gaan naar de universiteit toe om mensen het gewrichtsonderzoek te leren. Het kan niet anders dan dat je deze mensen ziet als enorme keien. En ik heb daar heel, heel veel bewondering voor.